Vandaag een antwoord op de vraag van Boris. Boris heeft altijd gedacht dat wanneer je voeding onvoldoende eiwitten bevat, de bouwstenen van je spieren, dat dan je spierweefsel in conditie zal verslechteren. En wanneer je dat dus niet wil, dat je spierweefsel in conditie verslechtert, dat het dus belangrijk is om voldoende eiwitten in je voeding aanwezig te hebben. Maar nu heeft Boris gelezen dat je spieren, je spierweefsel ook in conditie zal verslechteren wanneer je voeding te weinig vet bevat. En dat het dus ook heel belangrijk is om voldoende vet in je voeding aanwezig te hebben om een verslechterde conditie van je spieren te kunnen voorkomen. Daar heeft hij nog nooit over gehoord en daar heeft hij ook nog nooit op gefocust. En de vraag van Boris is dan ook, klopt het wat ik heb gelezen? Is ook de aanwezigheid van voldoende vet in je voeding van belang wanneer je je spierweefsel in goede conditie wil houden? Dat is de vraag van Boris. Nou, Boris, alle weefsels in jouw lijf, waaronder je spierweefsel, zijn in het bezit van cellen. In dit geval spiercellen. En die cellen die aanwezig zijn in je weefsels, en in dit geval dus die spiercellen, die bezitten allemaal een celmembraan. En dat celmembraan dat is opgebouwd uit met name membraanvetten, die worden ook wel fosfolipiden genoemd. En tussen die membraanvetten zitten ook membraaneiwitten en cholesterolmoleculen gevestigd. Je spierweefsel zal in conditie verslechteren wanneer de membranen van de cellen al daar, dus de membranen van je spiercellen, beschadigd raken en niet goed hersteld kunnen worden. Want dan kunnen de processen in die cellen, dus in je spiercellen, ja, niet goed meer verlopen wanneer de membranen van je cellen beschadigd zijn geraakt en niet goed hersteld kunnen worden. Ja, en als de processen in je spiercellen niet goed kunnen verlopen, ja, dan kunnen er ook niet nieuwe membranen of nieuwe spiereiwitten gevormd worden. Ja, en dan, ja, dan kan je spierweefsel beschadigd raken en niet herstellen en dus in conditie verslechteren. Een verslechterde conditie van je spierweefsel is dan ook het gevolg van de membranen van je spiercellen die beschadigd zijn geraakt en niet goed hersteld kunnen worden. Daar moeten we het dus over gaan hebben. In alle cellen van je lijf en dus ook in je spiercellen wordt voortdurend stofwisseling uitgevoerd. En die stofwisseling bestaat uit twee delen. Een katabool afbrekend deel en een anabool opbouwend en herstellend deel. Gedurende de uitvoering van dat katabole deel worden grote voedingsstofmoleculen, waaronder eiwitten, waaronder vetten, maar ook membraaneiwitten en membraanvetten, afgebroken, gesplitst tot kleinere delen. Gedurende de uitvoering van de anabole processen in je cellen worden uit kleinere delen nieuwe grote voedingsstofmoleculen, waaronder eiwitten, waaronder vetten, maar ook membraaneiwitten en membraanvetten opnieuw gevormd. Dit betekent dat wanneer na uitvoering van katabolen afbrekende processen, waaronder ook de afbraak van membraaneiwitten en membraanvetten, niet goed de uitvoering van anabole stofwisselingprocessen daarop volgt, waaronder ook de vorming van nieuwe membraaneiwitten en nieuwe membraanvetten, schade aan de membranen van je cellen, in dit geval je spiercellen, zal ontstaan, niet hersteld kan worden en je spierweefsel in
conditie zal verslechteren. Een verslechterde conditie van je spierweefsel is dan ook het gevolg van een slechte uitvoering van anabole processen. Al daar, in je spierweefsel, de cellen al daar. Dus moeten we het gaan hebben over de uitvoering van anabole stofwisselingsprocessen en wanneer de uitvoering van die processen niet goed verloopt. Anabole, opbouwende en herstellende stofwisselingsprocessen, kunnen enkel uitgevoerd worden in je lijf, en dus ook de cellen in je lijf, waaronder je spiercellen, wanneer er geen tekorten in vocht en essentiële voedingsstoffen heersen in je lijf. Essentiële voedingsstoffen zijn alle vitamines, alle mineralen, 9 specifieke aminozuren en 2 specifieke vetzuren. Dat betekent dat wanneer er tekorten in vocht en bepaalde essentiële voedingsstoffen heersen in je lijf, de uitvoering van anabole stofwisselingsprocessen in en door je cellen slecht is, de membranen van je cellen beschadigd zullen raken, niet goed hersteld kunnen worden en daar is dus ook de verslechterde conditie van je spierweefsel het gevolg van. En je hoorde net, er zijn 2 vetzuren die essentieel zijn. En er zijn ook een aantal essentiële vitamines die vetoplosbaar zijn. Dus op het moment dat jouw voeding te weinig vet levert, vet met daarin essentiële vetzuren en vetoplosbare vitamines in aanwezig. Ja, essentieel betekent dat je lichaam deze niet zelf kan vormen en tekorten in zal gaan ervaren wanneer jij die onvoldoende te weinig aanlevert met je voeding. Dus op het moment dat jouw voeding weinig vet bevat en daardoor dus ook weinig essentiële vetzuren en weinig essentiële vetoplosbare vitamines bevat, zullen daar tekorten in ontstaan in je lijf. Zal de consequentie daarvan zijn dat de uitvoering van anabole stofwisselingsprocessen niet goed kan verlopen in en door je cellen, waaronder je spiercellen. Dat de membranen van je cellen, waaronder de membranen van je spiercellen, zullen beschadigd zullen raken, niet goed hersteld kunnen worden. En daar is een verslechterde conditie van je spierweefsel het gevolg van. Dus, als antwoord op je vraag, of het klopt wat jij hebt gelezen, dat niet zozeer en alleen de inname van voldoende eiwitten belangrijk is wanneer je een goede conditie van je spieren wilt behouden, maar ook de inname van voldoende vet. Ja, hoorde je zojuist, mits de vetten in je voeding wel vetten zijn die essentiële vetzuren en vetoplosbare vitamines in onbeschadigde toestand leveren. Daar is het behoud van een goede conditie van je spierweefsel van afhankelijk van het voldoende aanbieden van alle, dus niet alleen die essentiële vetzuren en vetoplosbare vitamines, maar alle essentiële voedingsstoffen via je voeding aan je lijf.